Vet waait dat zo, man. Ongelooflijk, ja. Orkaankracht 50. Waait het bord, hè? Waait bord, hè? Ja, het waait aan orkaan. Vind je het fijn dat het bord waait of niet? Nee. Nee? Wat is nou heel veel omdat het bord waait? Nou. Nee. Hier in de war? Ja, dat ik. Ja? Wat nog meer? Fietsen is ik net leuk. Maar, Fietsen is net leuk? Nee. Koud? Nee, koud is net. Ik vind het net koud. Nee, dat valt mooi. Nee. Ben het echt scariontjes, meneer? Ben je nog echt een scariontje? Zeker. Oh, mooi hè? Wat zou hier nog gebeurd wezen? Ja. Dat doet je toch afvragen. Wat zou hier nog gebeurd wezen hier, hè? Deze jongen gewoon van de fiets afvallen en die had nog zelfs in nog van het fietsen. Die had zei van nou, dat zou mat, dan ren ik wel. Maar dit waar. Of er misschien heel wat ooit gebeurd. Er misschien wel bekorrelen met glas. Hoe is dat nou? Dit nooit. Hoe is die nou? Hoe is dat nou echt allemaal uit de fietstas wegspeuren? Hoor je dit jouw fiets? Ja. Ik zie dat te speculeren. Ik denk wat hier gebeurt hier. Ik gewoon omgewaaid door de wind. Oh zo. En ik hoorde glasgerinkel. Ik denk, oh. Ja, dat zat in mijn fietstas. En wat is er nog stikken gang dan? Ik denk, nou ja, een paar glazen kaarsenstandaards. Of voor een vaccin ligt erin, weet je. Ja, dat lijkt nog niet. Kijk, deze heeft het overleefd omdat hij van dikke glas was. Ja, dat die hoor echt voor me. Dit lijkt nog niet. Oh, nou kijk eens even aan. Ja. Oh, gooi je mee. Hoi. Hoi. Leuk. Echt, zo. Oh ja. Kom even. Ja, dat heb ik in mijn hoofd. Zo. Ja. En wat je nog wat? Zet hem hier wedstrijd deel of je nog niet los? Nee. Oh, ik zei op mijn gitaar aan het spelen, hè? Smiet dat ze wel nog wat op, of niet? Jazeker. Ja, hè? Ik zit er nou net van Jill, maar Oh, we sturen dat voor de artisticiteit, hoe mag ik het zeggen? omdat er een vriend van mij voorbij kwam in een auto. Nou, een Yellow Lean of zo. Ja. En die had er iets van achterin waar ik voor zwaar ga als wie het mijn dochter. Mooi. Dus als ik er even op het light zie, ja, dan doe ik dat even. Kom, is dat Dus ik sta hier in de rij te spelen hier langs de wei. Ja. Dus het zijn echt op de lights en achterin de auto. Dus, Nou, dat had een goed gevoel, jongen, denk ik. ja, precies. Mooi, doel bereikt. Doel bereikt. Yes. Nou, Ja, nou. ja, dat ben ja. Klopt. Tel ik daar. Ja, dat is een bende, hè, die rommel. Ja, nee, dat is ik ben net helemaal de bedoeling. Dat Nou ja, die is redelijk op rommel. hier wat van. Als je daar net weer, dan mag je wel in de wacht horen hier bij deze fiets. Hoor. En dan. Goed, je het water dadelijk weer om en dan ben je 3 oren vaccinelach nek naar steken, hè? Zo kan er heel wat gebeuren, hè? In de kwaadskopsteert. Ga me in de gaten houden, hè? Ik wat er nog aan het weer opvalt. Nee, of misschien in de voort, want de sleutel. Oh, ja, dat kan ik. Ja, dat... Oh, die kan ik bij mij. Thuis wij voor iets mee. Oh, de breedte. Ja, ik denk dat ja. Zo. Nou, best bedankt, hè? Is nog verder spelen of vast nog op? Nee, ik ga wij spelen. Oh, is daar spelen. Oh, nou succes, hè? Dank u wel. Ik kan. Goeie meneer. Goeie. Hoe is het met jou? Geweldig. Wat is ze? Sorry? Wat is ze eigenlijk? Ja, maar hoe gaat het met jou? Oh, geweldig. Ja, Maar ja, goed. Hoi. En wat doe je wat? We gaan eens met vrienden. Dat gebeurt het echt. Zit die man echt, die man die dat belt. Die waait het voort, die man. Leuk filmpje, hoor. Ja, zeker. Wat waait het, hè? Waait wat wordt? Vooral. Heb je er les van of niet? Nee. Ben je al niet wat? Wat zeg je ook? Ik sta even iemand te wachten. Oh, dit zo. Vandaar dat ik iets heb staan. Ja, ik snap dat. Ja. Je hebt op zich het meest wielerige plakje hier, had ik het idee. Dat zou best wel eens kunnen, ja. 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 Dan ga je. Nou, je bent aan het inpakken? Of, Ik kan geen Fries, sorry. je bent aan het inpakken? Ja, ik ben aan het inpakken. Ja. Nou, nog niet helemaal, de voorbereiding. Maar dit was niet echt het weer waar je op zat te wachten vandaag, hè? Helemaal kut. Ja. Was er wel iemand? Of, Nou, voor dit weer was het goed.
Ja, toch wel. Ik heb wel slechter gehad. Ja, nog slechter dan dit. Ja. Dat zit er wel mee, toch? Ja. Ja, dat wel. Het is niet koud. Nee, ik heb niet koud. Maar waar is dit voor? Ik heb een YouTube-kanaal, de Friese Vloggen. Oh, mooi man. Ja, mooi, hè? Hoeveel abonnees heb je? 12.000. Oh, dat is zat. Ja, Toch? dat is Ja. veel. Lekker Ik man. wil ook niet meer, hoor. Dat is te, dat is te veel. Alles wordt perfect. Nou, succes, hè? Ja, goed weekend hè? Ja, hetzelfde, hè? Sure? Ja, gaat gewoon door. Transportje, we even inrollen hier. Ja. Nou, en dat verkeer bekend, je hoort het niet. Ja, dat gaat wel, joh. Ja. Voor het weer gerekend, toen maar. Huppakee. Ja, En ja, dus Nederland, hè. Dus 4 seizoenen in een week, dus tjaka. tjak. Oh, wat zijn je ook een zonwijze, meneer? Ja, dat kan hartstikke. Ongelooflijk, zeg. En dan ga je niet een weekend er nog in dan? Of, Nee, ga ik het, hè? dat is, Daar film je voor. ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vloggen. Oké. En dan film ik mensen op straat en dan, ja, vraag ik even naar mij. Ja. Dus ik zei, hoe is die? Oh, je kan niet. Dus ik denk, nou, dit zit een verhaal achter. Tik je vlaaitje bij en dan ben we klaar voor het Ja? Ja, dus, nou, super. Nou. Geniet je ervan? Ja, wat door. Oké, nou, goed zijn, hè? Nou, goeie. Hoi. Nou, goeie handel die je hoort dan net. Dat weet ik zelf met het weer. Nou, ik denk het net. Nee. Nee, dat was niet veel. Ja, nou ja, hoort erbij. Ja. Ja, maar En vakleden- dan maar zelfs op je aan de hals? Ja, zeker. Nou, Cannonball, dat zie je wel. Wat? Ja, Cannonball op, dat zie je wel. Ja. Ja. Ja, morgen weer een dag. Hebben we nog 2 dagen in de markt, hè? Oh, zo. Wij dan? Wij staan dan? Het draagt en de snee. Oh, zo. Nou, wat waar het beter is dan, man. Ja, mooi maar werk was je. Hè? Ja, nou, je hebt je al daar in waar. Ja, Ja. we prutsen wel wat onder de En deur. wat voor cijfers zo'n je maakt waar je het jaar dan? Van 4. Een 4? Ja. Dat vind ik wel redelijk. Ja, ja, tussen de middag was het wel best. Ja, op zich vanmiddag wel knap weer had nog. Alleen nou is het echt kut. Hallo. Hoe is het nou? Ja, goed, ja. Ja, maar ook niet. Wat zei het? Wat ga je doen? Wat ben je bezig? Ik ga naar de winkel. Ja, ik weet ga je ook al. Ja, wat ga jij doen? Ja, ik ga naar huis. Naar huis. Geen lekker weer toch? Wat Ga de wind. Ga de wind. Ja, ga de wind. Heb je er last van? Nee, was niet lekker. Niet lekker? Nee. Mijn pet waait al bijna. Ja, ik ook. Ja, moet ik schuin zetten. Vervelend, hè? Ja. Ja. Wat leuke plannen voor het weekend? Nee, ademhalen denk ik. Ademhalen, dat is altijd goed, hè? Ja. Gewoon met ademhalen verder gaan. Ja toch? Ja, daarom. Nou ja, prima. Ja, Veel succes, hè? heel oké. Hoi. Ik kan dat fietsen niet meer. Je had 3 wielen, maar ik kan in principe ook nog 2 wielen fietsen, dus dat wat. Maar nou ja, voor zo'n leuke video, doe dan een toe omheen. Volgens mij is je abonneer dan op de Friese Vloggen. Ik zal even bij de winkel zijn hier. Even luren. Ik weet nog wat hij je kent. Ja. In de taal. Hoi.